In het rand van de Dag van de Bouw winnen je het verschillende bouwlocaties in uw provincie open voor het publiek. Elke die het graag wil, komt maar eigen zien hoe het werk verrent bij bijgelijks de vernijbouw van Tialf, het cultuurhuis in Oude Haske of het Drachterplein bij Ljout. Heel nieuwsgierig is de bouw van een nieuwe babyvoedingfabriek van Aus Nutria op het Jereveen. Een heel groot complex en een uitdaging voor bouwer van Wijnen. De grootste uitdaging is eigenlijk de voedselveiligheid die onze opdrachtgever nodig heeft voor hun fabriek. En dat vertaalt zich dat wij een hoge kwaliteit moeten maken met ons bouwkundige werk. En dat is wel heel speciaal voor dit project. De bouw van Joert Daar is net meer te vergelijken met 20 jaar geleden. Projecten zoals deze worden op de computer helemaal virtueel taarred. Dat betekent dat we het van tevoren in de computer 3D helemaal uitwerken. En pas dan gaan bouwen. En dat helpt ons enorm om fouten te voorkomen. En erg efficiënt en kwalitatief goed te kunnen bouwen. Het publiek wordt Joert maar trekker en wijn terug het Aus Nutria complex rijden. De bouw zit mooi op en het fabriek zal in de eerste helft van Takemier kleerwijzen voor productie. Die op een dag van de bouw is bedoeld om het publiek zien te laten wat er eigenlijk is, maar ook om jonge mensen voor een baan in de bouw te winnen. Heel belangrijke dag voor de bouw is de totaliteit om te laten zien wat de bouw van vandaag de dag is. En die is niet slecht, vervelend of lastig. Die is hoog technologisch, zeer interessant, toekomstbestendig en zeer innovatief. En dat willen we hier vandaag laten zien.